Max de Jong, uiteindelijk werd het 0-4. RKC Waalwijk nog wel een redelijk dikke uitslag, bloed lang 0-3. Nou ja, wat is die gevoel na zo'n wedstrijd? Ja, het is altijd lastig. Zij spelen natuurlijk Eredivisie, dus zijn maatschappelijk wel onderstand verplichten. Maar ik denk dat we het als ploeg prima hadden. En, 4-0 is wel geflatteerd, per persoonlijke fouten hier net hoeven. Maar ja, als team prima dienen. Dat je vaak een persoonlijke fout in de Eredivisie kent dat nog wel eens, maar dat wordt Juurt ongenadig het afstraft dan. Ja, natuurlijk. Zij zijn prof, zij hoeven maar een kansje te krijgen, hij hing het. Dus ja, dat was gewoon. Is lastig. Hoe is het om te een Eredivisionist te spelen? Ja, mooi toch. Voor de club, jammer dat de supporters net bij binnen. Maar ja, zo mijn Cambuur had ik wel uit zien profclubs, Eredivisieclubs spelen. Dus van mij net nee. Voor de meeste jongens denk ik net. Maar ik denk heel mooi voor Harkema. Jammer voor het publiek nogmaals. Hoe gaat dat dan persoonlijk? Want nou ja, de haast met Cambuur, ik wil op niveau spelen natuurlijk, jeugd vooral. Maar ja, nou, het is een Eredivisionist. Wat merkt vooral het verschil, hoor, als dit nou vergelijkt met competitiewedstrijden? Ja, het gaat al een stuk sneller. Ze weten hoe ze met dingen om moeten gaan. Het is heel lastig. Ze zijn gewoon overal goed op inspelen. Hier ergens een kans lijn? Ja, in de omschakeling. Mijn Barry die de bal trok op mij, Jerey Bente mij de snelheid. En Kian hoeft er maar één keer pankleer te halen en dan zit hem erin. Daar lezen we wat kansjes. Maar ja, op een gegeven moment, na de begin eerste helft, hebt het wat voort, dan hebben we Ekwurg natuurlijk. Dus ja, het is wel lastig te zien zulke ploegen om kansen te creëren. Als het lang vol, uiteindelijk nog, tenminste het bloed nog behoorlijk lang 0-0. Ja, vooral op basis van strijd denk ik dat je erin smitten. Want is dat dan de manier om zo'n ploeg te bespelen? Lijkt hij de kracht van Harkamse Boys? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat zulke wedstrijden, het veld is natuurlijk net optimaal. Ik denk dat ze het vooral op fysiek moeten gooien. Maar ja, zij ben correct bijna een stapje sneller dan wij. Dus ja, om echt in duel te komen is ik lastig. Dus ja. Wat voor gevoel hoort nou uiteindelijk hoe in deze wedstrijd? Stel, ik denk zo'n paar weken, nou even waarom? Hoe heerst dan? Nee, ik denk dat we gewoon lekker trom moeten gaan als ploeg. Dus ja, dat is 4-0 verlies, is geflatteerd. Het is natuurlijk hun maat de onderstand verplichten, dus ik vind dat we het als ploeg prima dienen. Ik denk net dat we erom moeten houden.